jongens, de meningen over mijn huis waren toch wel wat, hoe zeg je dat, verdeeld. En ik ben er zelf nog heel positief over. We moeten er gewoon een experiment mee uit gaan voeren, dat is duidelijk. En het experiment dat ik heb bedacht is dus het testen van de ontbrandingstijd van karton. Dat gaan we dus doen. Ja, dat is hartstikke vaardig, toch? Pofsnor, mag ik u iets vragen? Heeft u daarbij aan alle belangrijke zaken gedacht? Want veiligheid staat voorop bij dergelijke experimenten. Oh, maar veilig is het zeker. Weet je, we hebben dit keer, proactief gehandeld. We hebben alvast de brandweer gebeld. Dus er kan niks misgaan. Ja. Nou, dat lijkt me toch dat er een kans is dat dingen wat uit de hand gaan lopen. En Oh, daar hoeven niet zo bang voor te zijn. We beginnen gewoon met het experiment, zou ik zeggen. Oh, jongens, we zijn er helemaal klaar voor. We gaan het experiment uitvoeren. Mijn assistent mag het uit gaan voeren. Het is volkomen veilig natuurlijk. Nou, oké, steek maar aan, zou ik zeggen. Oh, schitterend, jongens. Het is toch schitterend, de ontbrandingsveiligheid van karton. Het brandt als een molen. Kijk nou eens hoe dat fikt. Moet je dat niet gaan blussen? Nee, want dan is het te snel uit natuurlijk. Oh, schitterend dit. Het experiment gaat fantastisch. Nee, wacht. We wachten nog even, want anders gaat het te snel uit. Dan is het niet leuk natuurlijk. Op dit moment gaat het een klein beetje. Ja, het is nog allemaal onder controle, maar tot de kleine. Jongens, ik geloof dat het experiment is gelukt. Sterker nog, het is fantastisch gelukt. Maar ja. Ontbrandingstijd van karton? Nee, ik weet het niet. De volgende keer wil ik toch graag papieren zien branden. Ja? Belangrijke zaken eerst. Voordat je gaat spelen, maak je eerst je werk af. Voordat je gevaarlijke experimenten doet, regel je alle veiligheid. Ik heb het nog zo gezegd.